Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht: aantal patiënten met diabetes alarmerend. Gisteren heeft het Curaçao Medical Center dat laten weten na overleg dat de afgelopen dagen is gevoerd met allerlei andere organisaties in de gezondheidszorg. Er is sprake van een noodsituatie. Nu 1 op de 5 volwassenen op Curaçao leeft met diabetes. Daarmee behoort Curaçao naar verhouding van het aantal inwoners tot de landen met het op 1 na hoogste aantal patiënten ter wereld met nierfalen die dialyse nodig hebben. Dat kost ongeveer 100.000 Caribische gulden per patiënt. Het gaat vaak om diabetes type 2 en dat hangt weer vaak samen met een ongezonde levensstijl, overgewicht, fastfood, weinig beweging. Tegelijkertijd kampt Curaçao met een zeer kwetsbare groep van ongeveer 180 personen met diabetes type 1, onder wie kinderen. Dit heeft gevolgen, want er is een tekort aan gespecialiseerd personeel. Er is onvoldoende vergoeding voor huisartsen om diabeteszorg te leveren. En er zijn lange wachttijden voor essentiële diensten zoals oogzorg. En dit leidt tot blindheid, amputaties en nierfalen. Het zijn schokkende cijfers waarvan we natuurlijk op de hoogte waren dat er veel diabetes voorkomt. Maar nu zeggen deze organisaties: deze situatie moet worden behandeld als een nationale noodsituatie. Gecoördineerde actie is vereist op het gebied van publieke voorlichting, preventie, technologie, governance en financiering, aldus de zorg. Volgens het CBS is de armoede op Curaçao toegenomen. Uit nieuwe cijfers dat het Centraal Bureau voor de Statistiek gisteren publiceerde, blijkt dat armoede op Curaçao niet alleen een kwestie is van inkomen. De multidimensionale armoedeindex laat zien dat een groeiende groep inwoners te maken heeft met tekorten op meerdere belangrijke levensgebieden, zoals gezondheid, onderwijs en leefomstandigheden. De multidimensionale armoedeindex laat zien hoe het staat met armoede in het land. En uit onderzoek blijkt dat het aantal inwoners dat multidimensioneel arm is tussen 2011 en 2023 is toegenomen. Het verschilt sterk per gebied. De zones met het hoogste aantal mensen dat multidimensionaal arm is, woont in Paradijs, daarna Scharlo, daarna Vichy, Otrabanda en Westpunt. Nader onderzoek naar man met mazelen. We hadden eerder al gemeld dat er een man op Bonaire op 1 februari is opgenomen in het ziekenhuis omdat hij mazelen had. En er is onderzoek gedaan met wie hij in contact is geweest. Hij kwam naar Bonaire via een vrachtschip. En dat vrachtschip heeft eerder ook Curaçao en Aruba aangedaan. Dat heeft het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur laten weten. Er wordt dus nu gekeken met wie de man in contact is geweest op het moment dat het schip op Curaçao was. Op dat moment bevond de man zich al in de besmettelijke fase. Er wordt dus onderzoek gedaan of hij mensen heeft ontmoet, handen heeft geschud of iets dergelijks. En om te kijken of er meer gevallen van mazelen wellicht op Curaçao zijn. Erken het belang van een gevolmachtigde minister. Dat was de boodschap van de professor Arjen van Rijn, die gisteren in het parlement van Curaçao sprak. Hij gaf aan dat er een zwaar gewicht nodig is als gevolmachtigde minister van Curaçao. Hij moet namelijk zich in een vergadering met ministers in Nederland kunnen meten. Dus het moet op eenzelfde manier kunnen opereren met alle ministers in Nederland. Het gaat om door de wol geverfde mensen en je kunt geen groentje plaats laten nemen naast mensen met heel veel ervaring. Curaçao moet daarom goed bedenken wie ze als nieuwe gevolmachtigde minister zullen benoemen, die dan daadwerkelijk het belang van Curaçao in de Rijksministerraad in Den Haag goed kan vertegenwoordigen. Dat was een van de boodschappen van Arjen van Rijn, de hoogleraar. Opnieuw vragen over interruptie. Opnieuw is er in het parlement van Curaçao een situatie ontstaan die vragen oproept over het optreden van parlementsvoorzitter Virginio Brownbill. Tijdens een parlementsvergadering in januari onderbrak Brownbill de bijdrage van parlementariër Suzieke Melia Reumer. En afgelopen week deed hij dat bij PNP-parlementaire Seldri Osepa. En daar zijn de parlementariërs niet van gediend.
Sepa liet weten dat hij in een flow in zijn betoog zit, zodat het volk mij kan begrijpen. En de voorzitter manipuleert en onderbreekt mij in wat ik naar voren breng. Dat is onjuist en ik weet dat mijn woorden stevig zijn. Ook Camelia Reumer heeft om schriftelijke uitleg gevraagd over de ingreep van de parlementsvoorzitter. Straf voor seksueel geweld. Gisteren is een man veroordeeld voor seksueel geweld. Hij heeft een straf gekregen van 36 maanden, waarvan 12 voorwaardelijk. Hij wordt ervan verdacht ontuchtige handelingen te hebben gepleegd en een poging tot verkrachting. Het gaat om een 32-jarige Surinaamse man die een vrouw had ontmoet via een datingsite. En toen ze elkaar de tweede keer ontmoetten, heeft hij geprobeerd dat zij seks met hem had. En de vrouw heeft zich daar flink tegen verweerd. Uiteindelijk heeft ze aangifte gedaan bij de politie en is de man daadwerkelijk veroordeeld. Hij zelf zegt dat er niks tegen de zin van de vrouw is gebeurd. En dat hij niet een man is die geweld gebruikt met de seks. De Tensi honkballer opnieuw verlengd. Het gaat om de rechtercommissaris op Curaçao die gisteren de voorlopige hechtenis van profhonkballer Jonathan Scope met 60 dagen heeft verlengd. Samen met de International werden ook de detentie van 3 andere verdachten met nog eens 60 dagen verlengd. De echtgenote van Scope kwam wel voorlopig vrij. Hij werd op 29 januari met toen nog 8 personen aangehouden in het kader van een onderzoek naar illegaal wapenbezit. Tijdens invallen, onder meer in het huis van Scope, werden vuurwapens, munitie, patroonhulzen en messen in beslag genomen. Er zijn dus nu nog 4 mensen van over. Gevolgen van de arrestatie van Scope is onder meer dat hij vanwege zijn hechtenis niet is geselecteerd voor het Nederlands team dat volgende maand uitkomt op de World Baseball Classic in Amerika. We gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Het is een wereldster, Andrew Jones. Niet zo lang geleden werd bekend dat hij is opgenomen in de Hall of Fame, de Baseball Hall of Fame. En gisteren sprak hij met familie, vrienden, bekenden en coaches en de pers op Curaçao om hen allemaal te bedanken voor het bereiken van dit zeer bijzondere doel. Hij heeft een geweldige carrière in het honkbal gehad en hij laat weten dat als je nooit de hoop verliest, altijd hard blijft werken en vasthoudt aan je waarden, je heel ver kunt komen. Dus voor alle kinderen die dromen van de Major League is Andrew's boodschap helder. Droom groot, werk hard en blijf nederig. Bonaire heeft zijn vlaggenzwaaier gevonden. Nou, ik moet dat even uitleggen. Tijdens de Super Bowl pauze was een optreden van Bad Bunny. Werd wereldwijd door tientallen miljoenen mensen gekeken. En daarin waren alle vlaggen te zien van de Caribische en Latijns-Amerikaanse landen. En Bonaire wilde erachter komen wie die Bonaireaanse vlag met zo'n grote glimlach daadwerkelijk heeft rondgezwaaid. Om die man uit te kunnen nodigen om Bonaire daadwerkelijk te bezoeken. En dat is gelukt. Kijk naar dit fragment dat Bonaire op de Facebook heeft geplaatst. Bonaire, you asked for him, we searched for him, and we found him. Meet Emmanuel, the guy who carried our flag with pride on one of the biggest stages of the world. And he is coming to experience the island this weekend. Let's all show the world the beauty of Bonaire. Aruba bereidt zich voor op 18 maart. 18 maart wordt stilgestaan dat het dan 40 jaar geleden is dat Aruba haar status aparte heeft gekregen. Ook de koning bezoekt dan Aruba.
En daarom wordt er nu een groot verfraaiings- en herbebossingsproject van Oranjestad uitgevoerd. Op de hoek van de Adrien Laclais Boulevard vindt momenteel een project plaats voor de uitbreiding en verfraaiing van het bestaande park als onderdeel van een breder plan voor herbebossing en revitalisering van het stadscentrum. Minister-president Mike Eeman laat weten dat er daadwerkelijk iets moois zal worden geopend op 18 maart. En dat meer dan 100 kinderen zullen deelnemen aan het project. Dat ook bijna 200 bomen, er zullen bijna 200 bomen worden geplant. Door 100 kinderen zal eraan samengewerkt. En het wordt allemaal vrij op 18 maart als de koning er ook is. Boodschap van Fondation Famille Plania, maar ook op Bonaire. Het gaat om boodschappen voor carnaval. Aan de carnavaldeelnemers om feest te vieren, maar niet het hoofd te verliezen. Alcohol en drugs kunnen ertoe leiden dat mensen geen verantwoorde beslissingen nemen. Daarom moet er goed worden gelet op veilige seks. Dat zegt zowel de stichting Famille Plania, maar ook op Bonaire wordt dat daadwerkelijk gedaan door de Sali Safe campagne. Daar wordt nog benadrukt dat er op Bonaire 10 condoomautomaten zijn. Op Curaçao kunnen die worden gekocht bij Famille Plania. En op die manier moet iedereen zo goed mogelijk voorbereid en zo veilig mogelijk carnaval kunnen vieren. Wij gaan dan nog naar internationaal nieuws. Want er is een historisch bezoek van de Amerikaanse minister van Energie, Chris White, geweest. Hij bezocht de interimleider van Venezuela, Delcy Rodriguez. En kijk even naar een deel van dat bezoek in deze video. But I bring today a message from President Trump. He is passionately committed to absolutely transforming the relationship between the United States and Venezuela. Part of a broader agenda to make the Americas great again, to bring our countries closer together, to bring commerce, peace, prosperity, jobs, opportunity to the people of Venezuela and in partnership with the United States. De boodschap van de nieuwe minister van Energie, Chris White, is dat er samen moet worden gewerkt en dat de Amerikaanse samenwerking moet leiden tot een verhoging van de Venezolaanse olieproductie. Ik geloof dat we een absoluut dramatische ommekeer zullen zien in het traject van dit land, in de staat van de relatie tussen Venezuela en de Verenigde Staten en in de zakelijke omstandigheden in het halfrond voor handel en commercie. En hij zei dat president Trump hartstochtelijk betrokken is bij het hele project van Venezuela en heel veel kansen zijn voor beide landen. Het is dus een zeer positief gericht bezoek van de Amerikaanse minister van Energie. En dat geeft weer dat de relatie tussen Venezuela en Amerika drastisch is veranderd. En dat er heel veel werk wordt gemaakt aan de opbouw van de olie-industrie in Venezuela. We houden het voor u in de gaten. Net zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden. Dat blijven we doen. Morgen weer. Ik hoop u dan weer te zien. Tot ziens. Dag.